Stichting Krioros Renang presenteert Mina Aisa Mama Nami. Ik ben Moeder Aarde ben ik. Op zondag 9 september in Theater aan het Spui. Spui 187 25 11B in Den Haag. Aanvang 4 uur 's middags tot 9 uur 's avonds. Inloop 3 uur 's middags. In de line-up. Droomformatie Abeniba, Ropa Cobrotu, Marian Markelo, Nana Efua, Mida da Crioro, Crofaya Cromanti, Asje Mensa, Boven de Sterren. Tickets, Theater aan het Spui, Spui 187 25 11B in Den Haag. Verkooppunten Vroege Vogelkaarten, €17 tot 18 augustus zolang de voorraad strekt. Den Haag. Yves Nablij 0621255924. Edney Berghout 0628811089. En Franklin Pool 0641540927. Rotterdam Radio Stamvaste Helen Meenaus 0637212346. Brisiri Uma 0614158703. Stichting Krioros Renang 0681689481. E-mail kriorosrenang@gmail.com.